Ik had het boek eigenlijk schreven op initiatief van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Die doen elke keer een project en dat heet Jouw Ben een boek. En dan jouwen ze alle groepen 5 uit de gemeente die jouwen ze een Fries boek cadeau. En omdat we hier in het theatertjerken staan, met het thema nachtwacht en donkerte, dachten ze bij de gemeente eens van god, zo wel leuk was dat het dit hier nou in het thema wie van de nachtwacht. En toen ben ze dus bij mij kwamen van goh, hast u net misschien een verhaal dat we het er echt helemaal op maatje kennen. En nou ja, toen is het uiteindelijk ontstaan dat ik inderdaad een verhaal schreef over het famke dat op de nachtwacht zit. Ik vind het initiatief fantastisch, want ja, het is bedoeld om bijen om het Fries lezen te krijgen. En het is nog een oerbrouwsel uit de oude gemeente Verwedderen deel. En het is een hele werkgroep die dit initieert om bijen dus echt om het Fries lezen te krijgen. En dan is dit fantastisch. En het is voor het eerst dat we het in opdracht doen, dat we vragen om een schreeuwster, in dit geval Anne Gooitske Brekler, om dit voor u te schreeuwen. En fantastisch. En de bijen die hebben al een stukje ervan lezen. En die is correct, waar ik al heel duidelijk van dat ze dat al helemaal in het verhaal zien en hoe ze daarmee omgaan. Dat is fantastisch. Nou, het was een heel leuk verhaal en het was echt heel leuk om de mensen te ontmoeten die op alles ziet zo. Dat is wel heel mooi. En wat vind je ervan? Ik vind het echt heel leuk. Ik vind het echt leuk dat we een boekje mij hebben gekregen. Wat is het leukste van het verhaal dan? Dat er een famke tussen zit. Ik heb vroeger op squallen, ik kan me net eerst meer echt herinneren dat ik Fries lees. Ik vind het nog steeds lastiger als het Nederlands. Wilst Fries gewoon mijn eerste taal is, mijn memmentaal. Dus ik denk dat het heel belangrijk is just dat dat bij Ben motiverend. En dat is misschien ook net zo heel erg voelbist op met die gay Frieske woordenbroeken zoals Jertiets. Maar bijvoorbeeld een beetje meer inspeel je op woorden als vroeger. Of ik weet net, we hebben wel wat discussies gewoon achter de schermen over de woorden die we broeken in het boekje. Ben zei van wij vinden Fries best wel lastig, maar we praten het wel altijd. En dus juist jonken het Nederlands en het Fries is denk ik heel wichtig om dat te stimuleren. Wat ik heel graag met dit boek echt wil, kunst en cultuureducatie, dat misschien sowieso op het platteland best wel eens wat lastiger wijzen is. Dat is net heel makkelijk naar het Rijksmuseum gaan kist. Of dat misschien een stapje verder is, maar dat juist door dit soort projecten toch wat dichter bij de band gebracht wordt. En ik hoop je heel erg dat ik daarmee met het boekje ook een bijdrage leveren kan.